Ja, Flap, we moeten het kampioenschap week uitstellen. Hoe slim is dat? Ja, 3 keer een scheepsrecht toch, zeggen ze dan. Dus dan gaan we naar volgende week. Ja, maar dan maken ze die geen zwaar en dat kampioenschap, dat komt er. Ja, maar als je 8 punten voor staat met 3 wedstrijden, betekent dat Staphorst alle 3 moet winnen. Ja, en dan kunnen zij inderdaad nog op 56 punten komen, maar wij staan op 55. Dus ja, nee, dat kampioenschap dat komt er wel. Alleen ja, als je nu de uitslagen weer ziet, we gaan naar Urk toe. Ja, die staat 1 punt boven PD. En ACV die doet plotseling weer volop mee met de na-competitie op PD. En dan heb je SVZW nog die nu op PD staat. Dus we hebben nog 3 mooie potjes te gaan. Ja. Wie is Jood tevreden over met name die eerste helft? Ja, het begin was goed. We hebben het goed gedaan in het begin. En een goede goal gelijk. En hoe we het wilden doen met Joran pakt heel goed uit. Ja, dan heb je toch een fase dat moeilijker is. We hadden in de winter op toen namen een aantal verkeerde beslissingen. Maar voor de rest, het is alleen lullig dat je die 2-1 natuurlijk op het moment tegen krijgt wat je niet wil hebben. En zeker op de manier hoe het gebeurt. Want ja, dat was een beetje niet heel handig, laat ik het zo stellen. En kijk even kantelen de wedstrijd door even. Zij begonnen er in Talio en hier weer nemen het paard kwijt. Ja, klopt. Ze hebben ook een hele goede ploeg. Er zitten alleen maar goede ploegen in. Dus je ziet gewoon dat ze er vol voor gaan. En ze hebben natuurlijk de laatste, 5, 6 wedstrijden ook niet meer verloren of zo. Of 7 wedstrijden. Dus ik bedoel, ze zitten in een winning mood. En ja, dan is 5-1 een hele dikke uitslag. Ja. En dan had je een beetje het gelok van een trainer die het wisselt. En binnen 3 minuten voordat er 3 doelpunten. Ja, jij zegt dat geluk is, maar dat is jouw mening. Wie ziet? Nee, natuurlijk moet je er geluk mee hebben. Maar ja, het idee wat we wilden met wie we wilden laten starten en alles pakte wel perfect uit. En dan de wissels die pakken het fantastisch op. En ja, het blijkt maar weer. Ik bedoel, wij kunnen wisselen om beter te worden. En ik denk dat dat onze kracht ook is. Ja. Vind je het sneu van het publiek dat het nou Jood netslag is? Dus kampioen worden? Tuurlijk voor het publiek ook, maar ik vind het met name voor de jongens. Ik bedoel, je wint vandaag met 5-1. Je hebt er alles aan gedaan wat je moest doen. En dan verdien je nu een kampioenschap in principe. En daar was ook iedereen aan toe. En daar was het publiek ook voor. En daar waren de dingen ook voor geregeld weer allemaal. En dat is het enige wat ik heel jammer vind. Maar ja, zolang je het niet in eigen hand hebt, dan weet je gewoon dat je afhankelijk bent. Dus daar moet je ook niet moeilijk over doen. Maar ja, na zo'n wedstrijd 5 winnen thuis in Apeldoorn, had je het nu verdiend op dit moment. Ja. Maar ik de complimenten neem ik gewoon aan Staphorst, die naar je ploeg. Ja, daar zit wel mentaliteit in. Dat is, ja, ik kreeg mee dat het waarschijnlijk in de 91ste minuut gebeurde of zoiets. En ja, dan krijg je dat nog door. Dan heb je wel zoiets van, potverdorie. Het gelijkspelletje had heel netjes geweest. Hadden ze ook een puntje gehad, Staphorst. Was ook niet slecht geweest. Dus, maar oké, klaar, het is niet anders. Want Takemieke, praten we dan weer. Op Urk. Op Urk. Op Urk.